Er moet erkenning en regulering komen van de natuurgeneeswijze praktijken en gebruiken in Suriname. Dit is het statement van Obed Kanapé. Vandaag spraken wij met hem over dit onderwerp. Want van COVID-19, om een cultuurumang etaki dat dingen mek om een sani voor bescherm a bevolking tegen COVID-19. Maar a minister voor volksgezondheid op een heertra mening. Teluku a pistori fu a traditionele geneeskunde. Mi beli zo'n artikel de mat in kota ki bijvoorbeeld in corona san jaso. Dan lukuf a fast fascina ifeta corona. Als je China ifeta corona nanga ada traditie maar zo schrijf de ifeta nanga traditionele geneeskunde ding. En drape je taka ontwikkelingsstreven controle een big sector. En gisra nang nou dat nou af ding Prins Paris ook toe. Tak akan trouwen heer sector pe libisma e wroko nanga den srevi ma pe den koni srevi sau abi na de immaterieel koni disi de sabi disi e kis a vorm tak we ko leggen vast en to leggen vast a de wan presu talanga desma di wabi fu skoro ina tendi davis we kaupa heers wan skoro fu skoro desma dati moro bung fu skoro den ina traditionele maar tegelijkertijd fu skoro de ook to fa fasifa wan libisma ske wroko en fa fu gi adresi en voor de onderzoek op de differente adressen die meki. Dus in apisi dati als het vind kan wakamoro boy. Tenanga zover, ik denk dat Gralantinesi de differente mogelijkheden zijn die eigenlijk in de sector is. Mi denki den Gralanti moest voor sabi. Want a regering die wakana ofesi na minister mi denk minister Elias die best dong. Dan so den behori wan bigi koma kandra voor na pistori disi. Omdat ook toen we samen komen, we midden kwamen, we strana man bij me kwam adressie voor me vet een soort kanker die de. En bijna if strana no be vet gauw da adressie dat bij de abe kontrong kofado in anu voor trakondere. Dus a pistori dat be trigger de man voor organiseren bigi luku faf regular na pistori dis want if adres igwe na trakondre de manak patenti nen tapu dala si laseng dan wan konisa otang e yeb grond tapu masrana ne fen notife dus den pistori dat mi denki a regering disi en ook to sam mi effetigi nataki a regering disi uroko tap den san dat gomoro fara if stappen be tekik ba me ko tek den stappen gomoro fara en voor ontwikkeling gomoro fara no so wan voet den sma uit. Want nu kan je bijvoorbeeld een wet die de man dien intrappen naar DNA, een wet, een voorstel, een ontwerp, een groep organisatie onder leiding van Masrach Kulimor, ook toe mevrouw Tony Sarafina. Dus desma disi ding orga voeding rokotap wan losanikba. Dus fasei voeding misitak den wani. En me hoop ook toe fasei fu aan ministeria tak den te kapistori dat tak oké dina apiswani di dena den smaja fam ka uroka nga apiswani di dena den fu tak a uroko gomoro fara fu stimuleer tak mek den gomoro fara meka initiatief ting kon tron apisi fu a uroko fu mi en taku kan amoro tak makandra nga usrefi tak de ne verwachting no motak na densma mus jara adresif den go onderzoeken disi dati matak lante kar den taku kon no ko pota adresi wa maluku disnat apasi sawo waka fu adresi sai chakong fa onderzoek veng teko dore na pis fa o charen ko ina libi makandra en faf go moro fara nane mi den kan de wan hier instituut umu konta papis dati of kan de wan new instantie mus ko ina libi fu uro kota papis dati Te luku dan tra kontre in krontapu de bezig euro abi watu yarik ba in afel disi. ja Adik ade prespari fu dekleri fu ding uma set in jaluku fa wo fit fiti koti fa ka euro ko ja uktu. zeker weten omdat film luku ding afasfa de mandat ontwikkeling dan je actiestreven maar dat zij de uno accepteren ja zo het zij dan no de accepteren zij de uno organiseren ja het dus apisi fa avroko makandra nanga trakondre nanga fuleri fudeng dat nou af de moro Prins Paris aan schreven want dat is een fijn ontwikkel a curriculum a leri passie voor ons masautaki nou een traditionele genezer
je ontwikkelen passie. Dis na passie die we waka, dis na sansas mam leri. Soort pisimus ko net je vast, maar nou analfabeet. Sayo leras ma erbij voor akan kong, taka kan lezen sani akan sapsan am taigi den sma de kone na dresi. Dus den pis auroko makandra nanga doro sei kondre, nanga ding differente organisatie WHO, PAHO, OAS, VN. Ding auroko makandra nanga ding na principali sana igi agua fisifa pistori disi. Ik erken de kracht van geneeskrachtige middelen, kruiden of planten. Dat kan. Er is zelfs in Oxford een University of Tropical Medicine, waar er wetenschappelijk onderzoek verricht wordt naar de effectiviteit, werkzaamheid van welke planten dan ook. Er is kennis, er is ook potentie voor de economie van een land. Ik bedoel, het gaat nu om een stukje kader die we moeten maken als regering, als land. En met elkaar moeten eens worden over de toepassing van die kennis in het genezen van de Surinaamse burger. Het is onmogelijk dat wij het gewoon de vrije loop laten gaan. Daar ben ik wel tegen. Dat we gewoon de vrije loop laten gaan voor ongecontroleerde zaken. Je loopt een winkel binnen of een drogisterij binnen en je ziet hier een drankje, vitamine booster. Is dat bewezen? Dus daarover gaat het bij mij. We moeten ons en ik roep de traditionele geneesers op, of de mensen die de natuurgenezing of traditioneel beleiden. Het is absoluut geen bedoeling van mij om welke kennis er ook is of traditie te disrespecteren. Het gaat erom dat ik u oproep om mee te werken aan dat stukje ordenen en reguleren van deze kennis die we hebben. En als we dat doen, dan denk ik dat we met z'n allen een stapje verder komen. Want als we bijvoorbeeld bloeddruk of hoge bloeddruk of suikerziekte, dat zo'n burden vormt op onze healthcare. Als we dat kunnen behandelen met bijvoorbeeld traditionele middelen of natuurlijke geneesmiddelen, dan zou dat een verlichting betekenen voor ons, van hoeveel minder medicijnen te importeren. Maar dan moet het wel goed onderzocht worden. Er moeten bekende procedures zijn welke wegen je moet bewandelen om je middel goedgekeurd te krijgen. Ik ben er trouwens al benaderd in het weekend door meneer Mee, met name. En ik heb een afspraak met hem dat we gaan praten. Maar er is ook een stuurgroep op het ministerie, traditionele genezing. Dus ik heb de berichten gelezen. Ik bedank de mensen voor de inzichten. Maar het is niet de bedoeling van de regering om disrespectvol te zijn naar welke genezer dat ook in Suriname. U moet ook weten, en dat mag ik gelijk als boodschap meegeven, dat dezezelfde minister van Volksgezondheid de groep al 2 keer heeft ontvangen. De groep die eigenlijk overkoepelend is. En mijn voorganger, helaas, al natuurgenezers heeft erkend en een nationale erkenning heeft gegeven. En ik heb met ze toen afgesproken, we gaan die erkenning intrekken, omdat we niet alvorens je een examen hebt gemaakt al een diploma kan krijgen. Dus daarover moet het wel eens zijn. Je zou niet accepteren dat we iemand die nog de studie geneeskunde niet heeft afgerond, een diploma geven van arts. Dan zult u vragen, wat voor verantwoordelijke overheid is dat? Dus we gaan de erkenning van de natuurgenezers intrekken, niet slecht bedoeld nogmaals, om een stukje organisatie en regulering. En wie erkend kan worden op basis van die organisatie en de procedure, zal die erkenning weer krijgen. De straat.